2 keer tegen die paal. Ja, het staat trouwens. Wie heeft dat dingetje hier staan moeten zijn? Heeft hij verbinding? Kun je zien aan het lampje? Ja, hij heeft verbinding. Normaal niet. Volgens mij knippert hij niet. Ja, maar Matthijs zit er met zijn voeten voor. Nee, maar het duurt ook een minuut voordat hij wifi weer doet, hè. Een minuut? Ja, nou doet hij het Dat wel. is zoiets. Laat me eens een rondje draaien, net zoals net. Ja, maar hij gaat niet. Stuur eens hier naar Matthijs en Wout toe. Gewoon echt uit. Dat blijft je hangen. Dat is een wapen. Nee, maar hij moet vanzelf stoppen en loslaten. Nou doet hij niet meer. Ja, maar hij blijft gewoon hangen. Nou heeft hij weer geen verbinding, hè? Ja, maar Nee. hij Dat is maar hij zit wel Dat netjes. wifi-kastje is niks van. Ja, nou heeft hij wel weer verbinding. Nee, nu heeft hij ook geen verbinding. Dat wifi stuurt knippert niet. Ja, nu wel, ja. Stuur eens daarheen dan. Kijk hoe ver je verbinding hebt. heeft hij al geen verbinding meer. Jawel, hij knippert. Stuur eens.